Frieske steden bleven leeg. Santa-stream van fietsers en publiek zal hier 1 augustus 2015 net wezen. Doel wie dat 2 etappes van de Vuelta een pad van de Hofstedenroute volgen. Maar dat gaat nou dus net terug. Ik ben heel verbaasd, want de tarien die wie tegen goed geweest. Daar in Zuidwest-Friesland wel wat mis. Ja, maar dat zit die parallel uit maar cultureel haatsteed. Je ging ergens voor, dan moet je inspanningen verplegen, maar dat betekent net direct altijd dat die belingen worden. Verleden hier kwam er zelfs nog een Spaanse delegatie van de Vuelta naar Friesland toe om de route te verkennen. En no manje zou de eigenaar van de Vuelta, de ASO, naar Bolzert komen om het bidboek in ontvangst te nemen. Voor de Nederlandse organisatie, de stichting La Vuelta Hollanda, lieke alles in kalk en cement. Eigenlijk stonden we perplex dat wij afgelopen vrijdag een sms-bericht kregen vanuit Spanje dat de start van de Vuelta in 2015 niet in Nederland zou plaatsvinden. De stichting had geen idee waarom de ASO, die stond verliezen wieken volslijn eigenaar is van de Vuelta, de stekker uit de plannen lutsen had. Mogelijk had het ermee te krijgen dat de ASO ook eigenaar is van de Tour de France en die in 2015 in Utrecht starten litten wil. Het is volledig gissen voor ons, maar Jos Vazen, de directeur van de stichting in Nederland, de stichting La Vuelta Hollanda 2015, die is drukdoende om de waarheid vanuit Spanje te horen. De komst van de Vuelta zou Friesland zo'n 8,5 ton kosten. Daar is nog niets van betellen. Er is vooral tijd in stutsen. Had je dan net zoiets van, eens wil ik daar ook wat van waarom zien? Nou, nee, dat denk ik is al in de game. Hè. We doen wel meer tarieven voor evenementen en dergelijke, dus dit moeten we even rompzien.